Pittig gesprek met staatssecretaris over Marinierskazerne. Het is maandag 27 januari. Dit is Zeeland Nu. Staatssecretaris geeft uitleg in Middelburg. Helft van basisscholen donderdag en vrijdag dicht. En scoren met cheesecake bier. Dag dames en heren, pittig. Zo noemde staatssecretaris Visser van Defensie het gesprek dat ze vanochtend had in Middelburg met de provincie Zeeland en de gemeente Vlissingen over de Marinierskazerne. De Zeeuwse bestuurders willen van geen wijken weten, die kazerne moet er gewoon komen. Het Abdijplein in Middelburg vanochtend. Staatssecretaris Visser van Defensie had wat uit te leggen aan de Zeeuwse bestuurders. Die waren woedend nadat vorige week was uitgelekt dat het kabinet overweegt om toch geen nieuwe marinierskazerne in Vlissingen te bouwen. Mevrouw Visser, goedemorgen. Hoe gaat u dit gesprek in? Ik ga eerst eens gewoon even rustig in gesprek en luisteren. Verwacht u veel boze gezichten? Ja, dat denk ik wel. Maar ik snap dat ook, dus ik ga rustig het gesprek aan. Dat gesprek duurde ongeveer een uur en vond plaats achter gesloten deuren. Inzet was de marinierskazerne. Zeeland wil dat Den Haag zich houdt aan het besluit uit 2012 om de kazerne te verhuizen van Doorn naar Vlissingen. Den Haag heeft een dilemma. Aan de ene kant zijn er de afspraken met Zeeland, maar aan de andere kant willen de mariniers helemaal niet naar Vlissingen en dreigt het korps leeg te lopen. Die twee standpunten stonden vandaag nog steeds lijnrecht tegenover elkaar, bleek na afloop. Het was een pittig gesprek waarbij ook de bestuurders van Zeeland, zowel de provincie als de gemeente Vlissingen, nadrukkelijk hun ongenoegen ook hebben uitgesproken. En ik denk dat dat ook terecht is en dat begrijp ik ook goed. We hebben een gesprek gehad over vertrouwen, dat hadden we ook aangekondigd. Dat is natuurlijk een gesprek wat niet leuk is, maar we hebben wel wederzijds kunnen kennis nemen van wederzijdse standpunten. Wat Zeeland enorm stoorde was dat er na geruchten over het afblazen van de verhuizing opeens geen communicatie met Den Haag meer mogelijk was. We hebben daar ons ongenoegen over uitgesproken. Dus in die zin was dat een vrij cool gesprek. En heeft ze gezegd, ja, sorry dat het zo gegaan is? Zeker. Dat is inderdaad het geval. Ja. Is het vertrouwen wel hersteld? Dat moet blijken. Dus samenvattend, eigenlijk is er nog niks besloten. We weten nog niet of die marinierskazerne er nu wel of niet komt, maar er wordt verder gepraat. Precies. Want volgende week is er weer een gesprek tussen het ministerie van Defensie en Zeeland. Waar precies en wie er met elkaar praten is nu nog onbekend. Op het Abdijplein in Middelburg staat politiek verslaggever Marcel de Kraan. Marcel, was het een beetje voor Zeeland buigen of barsten in dat gesprek met Visser? Nou, Zeeland heeft altijd gezegd, afspraak is afspraak. Die marinierskazerne die moet gewoon naar Zeeland komen. Kijk, en dat vinden ze natuurlijk nog steeds. Maar ze voelen natuurlijk wel aan dat de dingen aan het verschuiven zijn. Of misschien al verschoven zijn. Kijk, als er niets aan de hand was, dan had Barbara Visser vandaag ook niet naar Zeeland hoeven te komen. En het is ook zo dat in dat gesprek vandaag is toegegeven dat er al is gekeken naar andere locaties dan Vlissingen. Ja, en wat heeft dit gesprek dan nog meer opgeleverd? Nou, er zijn wat plooien gladgestreken. Men is weer on speaking terms. Er komt misschien een tweede gesprek aan. Opvallend is wel dat de sfeer erg lauwtjes is. Men reageert koeltjes op elkaar. Ook na afloop van dit gesprek. Maar duidelijk is dus nog niet van komt de kazerne nou wel of niet. Is er dan gesproken over compensatie aan Zeeland als die kazerne niet doorgaat? Nou, formeel zeggen de betrokkenen er is niet gesproken over compensatie. Je weet het natuurlijk nooit, want het gesprek heeft achter gesloten deuren plaatsgevonden. Wethouder Albert Vader die zei iets heel moois over compensatie. Hij zei, ik wil geen compensatie, maar realisatie. En daarmee bedoelt hij natuurlijk de bouw van de marinierskazerne in Vlissingen. We zullen zien of hij gelijk krijgt. Marcel, dankjewel. De helft van de Zeeuwse basisscholen doet komende donderdag en of vrijdag mee aan de landelijke staking. Dat blijkt uit een rondgang door de overkoepelende corporatie Primair Onderwijs Zeeland. Het is voor het eerst dat scholen is gevraagd om 2 dagen te staken. Maar niet alle scholen doen dat. En ook zijn er scholen waar maar een deel van het personeel het werk neerlegt. Het is de 7e onderwijsstaking in 3 jaar tijd. De leerkrachten willen een beter loon, ondanks dat ze al een loonstijging krijgen van 4,5%. En verder willen ze meer geld voor het oplossen van het lerarentekort. Het Ostrea Lyceum in Goes bestaat na een aantal fusies 12,5 jaar en dat wordt gevierd. Met onder meer een Wall of Fame. Want er hebben nogal wat bekende Zeeuwen op de school gezeten. Zoals bijvoorbeeld oud-minister-president Jan-Peter Balkenende.
geeft geweldige herinneringen aan de tijd dat ik op school zat. Maar ook ongelooflijk mooi om te zien dat deze school zoveel boeiende leerlingen heeft voorgebracht. Want je hebt je vorming hier gekregen. Het is zo uiteenlopend. Mensen in de sport, in de cultuur, kunst, politiek. Je vindt het allemaal. Owen Kaat zit nog op het Ostrea, maar is al beroemd vanwege een gouden kalf dat hij vorig jaar won met een tv-serie van de VPRO. Hoe is het om daar te hangen? Ja, heel bijzonder. Ja, en ook wel een beetje gek. Waarom? Nou ja, om jezelf sowieso aan een muur te zien hangen en dan tussen zulke grote beroemde mensen. Maar jij bent toch ook beroemd? Ja, beroemd. Ja, ze zeggen het. Voetballer Julius Bliek vertrekt naar Georgië. De verdediger, afkomstig uit Burghaamstede, heeft een contract van een jaar getekend bij FC Sabotalo. De 25-jarige Bliek speelt nu nog voor Go Ahead Eagles, maar kreeg daar weinig speeltijd. Het is voor Bliek zijn eerste buitenlandse avontuur. Sabotalo behoort tot de topclubs in Georgië en komt dit jaar uit in de voorrondes van de Europa League. Bier met honing en pistache smaak, milkshake IPA en bier dat smaakt naar cheesecake. Brouwerij Kees uit Middelburg maakt bier met bijzondere smaak. En dat doet hij goed, want de laatste jaren is zijn brouwerij flink gegroeid. Kees Bubberman begon 5 jaar geleden met hulp van crowdfunding zijn eigen bedrijf. Brouwerij Kees in Middelburg. 5 jaar geleden hebben we gecrowdfund. Dus voor onze crowdfunders maken we elk jaar een bier. Dit was een vorig jaar, anniversary nummer 4. En volgende maken we nummer 5. Dus elk jaar een ander bier. Een bier met een aparte smaak. En daarvan worden er hier veel gemaakt. Voor een standaard pils moet je niet bij deze brouwerij zijn. Er zijn er genoeg blondjes en triples en dubbels in de wereld. Dus als wij hebben ook een blond bier, It's a Blond. En dat is net wat anders dan de andere. We hebben een bier gemaakt, een New York Blueberry Cheese Cake. Dat is een stout. Dat is een bier met bosbessen, met vanille, met melksuiker. Dus je kan eigenlijk alles maken met bier. Brouwerij Kees groeide in 5 jaar tijd flink. Er werken nu 7 personen. Ze maken bijna 100 verschillende bieren. En het aantal liters bier verviervoudigde tot bijna 300.000 liter. Het gaat geleidelijk. Je begint eraan. Ik weet toen pas begon had ik 6 tanks staan van 3.500 liter. Ik dacht, goh, dat is echt wel heel veel liter bier. Dat probeer het maar eens te verkopen. En nu staan er 14 tanks. Dus in principe groeit het allemaal vanzelf. Je kan niet alles alleen. Je ziet gewoon dat in 5 jaar tijd toch het anders loopt. Of dat het heel goed loopt. Je hebt meer mensen nodig. In de ruimte zijn we verdubbeld afgelopen najaar. Ja, in principe kan je niet alles alleen. Bubberman maakt alleen nog bier in blik, omdat dat beter voor de smaak is dan uit glas. Maar hij stuitte daarbij in het begin wel op wat weerstand. Blik heeft wel nog steeds een bepaald imago. Hè. Bepaalde mensen kopen een blik. Iedereen weet wel wat voor mensen dat zijn. Maar het is wel aan het veranderen. Er hebben cafés die zeiden van wij willen geen blik hebben, enkel maar fles. En je ziet ook dat de cafés juist gaan kiezen voor blik. Omdat het gewoon een hippe uitstraling is. Ziet er mooier uit. En bier is lekkerder. Het gaat dus goed met Brouwerij Kees. En ook de toekomst zien ze positief tegemoet. Ja, we proberen elk jaar wel te groeien. Het is niet waar we hard voor werken. We proberen altijd wel te groeien in volume. En zolang we kwaliteit kunnen blijven bieden, dan willen we gewoon groeien. En als kan, dan kan het. Hij wordt gezien als de machtigste man bij voetbalclub Hoek. Maar zelf vindt Nico Boesse het allemaal wel meevallen. Boesse zegt vooral ambitieus te zijn. Hij wil met voetbalclub Hoek de top halen van het amateurvoetbal. Hier kunnen we gewoon de winst pakken, jongens, maar we moeten het wel even doen. Ik denk dat het een soort virus is. En dat sluipt erin. En dan wil je toch het hoogst mogelijke wil je dan bereiken. Dat was een handsbal, hoor! Was getekend Nico Boesse, afkomstig uit IJsendijken, 66 jaar inmiddels en al lang voorzitter van de belangrijkste geldschieters bij Hoek, de sponsoren. Eens ambitieus, altijd ambitieus lijkt het credo. Ook al wordt daar meer dan eens een trainer ingeruild voor de andere. Ja, een speler wordt ook gewisseld. Ja, dus is het niet zo gek, wil je zeggen? Ik vind dat niet gek. Kijk, je moet als trainer dezelfde ambitie hebben als dat de club hebt. Anders komt het niet goed natuurlijk. Vandaag de wedstrijd tegen Harkemasse Boys. Boesse is trots op datgene wat bereikt is. Top amateurvoetbal in Hoek. Een dorp met 3000 inwoners waarbij
er ook nog een groot deel in het verzorgingstehuis zitten, bij wijze van spreken hier. En zei, ja, hoe is het mogelijk dat je dat daar... Ja, en het is gewoon zo gegroeid. Hey. Zo. Met dank aan de sponsoren, want zonder geld geen topvoetbal. Ja! Ja! Zo! Ja! Goeie trap, hè? Goeie trap, Karel. Ik vond dat geen penalty, hoor. Ja. Ah, shit! Jesse Renken brengt de stand op 0-1. Totaal tegen het beeld in nou toch, of niet? Was dat nou een penalty? Ze zijn nog niet aan de hol geweest daar. Wat is belangrijker, zaken doen of het voetballen? Je kan dat niet loszien van elkaar. Kijk, als je op dit niveau wil spelen, dan heb je sponsoren nodig. Sponsoren, dat is hoofdzakelijk het bedrijfsleven. Het bedrijfsleven wil best investeren, maar ze willen ook graag iets terugzien. Dus ik denk dat het gewoon onlosmakelijk met elkaar verbonden is. Ja! Hans! Ja! Eindelijk gerechtigheid! Ja! 1-1, zo hoort het. Toch? Er wordt ook wel eens gezegd, Nico Boese, dat is de machtigste man op Hoek. Ja, dat weet ik niet. Kijk, ik ben voorzitter van de sponsorcommissie en de sponsorcommissie brengt het geld binnen. Ja, dat is een feit wat zeker is, ja. Maar is Nico's wilwet hier in Hoek? Nou, dat vind ik niet. Maar dat, ja, kijk, iedereen mag daar zijn eigen mening over hebben. Het gaat erom dat je een mooie pot voetbal ziet en dat hebben we gelukkig gezien. En voor de rest geloof ik het wel. Het was een dag met de nodige regen, maar op andere plaatsen, zoals hier in Vlissingen, brak toch de zon door. Met 8 à 9 graden was het zacht. Vanavond op sommige plekken onweer, morgen kans op hagelbuien en ook de komende dagen zien we toch wel behoorlijk wat buien. Het wordt ook kouder dan vandaag. En Teenagers Go Amnesty was afgelopen vrijdag in Burghaamstede. Zo'n 800 jongeren kwamen kijken naar grote idolen zoals Bram Krikke en Dennis Schouten. En ze maakten er een echt feestje van. Je zegt er moet een party komen en ik feestje maken. Hoe ga je dat doen dan? Ja, de knallers erin gooien, klassiekers. Er was één iemand die zei dat je het frikandelliedje moet doen. Dat gaan we zeker. Ja, en tot zover deze Zeeland Nu. Straks nog het uitgebreide weerbericht na het feestje dus van die Teenagers Go Amnesty. Ik wens u nog een fijne avond en graag tot morgen.